Welkom terug. In de vorige instructievideo heb je kunnen zien wat prikkers zijn en hoe je er eentje aan kunt maken. In deze instructievideo gaan we daarop door en leg ik je uit hoe je een prikker kunt maken met een afbeelding of een link naar een website. Tik op het boek waar je een prikker aan wilt maken. Ik wil linksonder bij de klimaatdiagram van Parijs een foto plaatsen van Parijs. Ik hou mijn vinger op het scherm gedrukt, daar waar ik een prikker wil maken. En ik tik op notitie. Als aantekening voer ik in foto van Parijs. Om een afbeelding in te voegen in de prikker, tik ik op het icoontje van de camera. Ik heb nu twee mogelijkheden. Maak een foto of kies een bestaande foto. Door op maak een foto te tikken, wordt de camera van de iPad geactiveerd en kun je op die manier een foto maken en in de prikker plaatsen. Dit is bijvoorbeeld leuk bij opdrachten die je door leerlingen buiten uit laat voeren. Door op kies een bestaande foto te tikken, wordt de fotobibliotheek geopend en kun je een foto toevoegen. Door nu op opslaan te tikken, wordt de prikker opgeslagen. Als ik nu op de prikker tik, zie ik daar de Eiffeltoren. Als ik een prikker met een link wil toevoegen, ga ik als volgt te werk. Ik ga eerst naar Safari en ga naar de website die ik graag toe wil voegen in mijn prikker. Ik tik in de adresbalk. Ik tik op selecteer alles en ik tik op kopieer. Nu heb ik het adres uit de adresbalk gekopieerd. Ik wissel weer naar de Schooltas app en hou mijn vinger op het scherm gedrukt daar waar ik een prikker wil maken. Ik tik op notitie en in de notitie hou ik mijn vinger op het scherm gedrukt totdat het vergrootglaasje verschijnt. Nu tik ik op plak en de link is toegevoegd. Als ik nu op opslaan tik, staat de link naar deze site erin. Je ziet dat er gelijk een icoontje en de titel van de pagina van de link wordt toegevoegd. Als ik nu op de link tik, wordt deze in de Schooltas app geopend. Op die manier hoef ik dus niet uit de Schooltas app te gaan om een website te bezoeken. Door op klaar te tikken, wordt de website weer afgesloten.